Ze hebben dat afgekort voor allebei SS op hun... dat is erg om te tatoeëren. Santa Susanna. Op vakantie maakt ze vakantie voor hun. Ook op die leeftijd natuurlijk. En daar waren zo'n goede vriendschap ontstaan dat voor op een gegeven moment... Noodkempertruc. Ja. Ja. Zo over de boulevard van het stadje lepen. En daar hebben ze natuurlijk allerlei prolaria op vakantie. Maar ook heel veel van die henna tattoo artists. Dus ik hadden van met z'n wat. We zetten gewoon een henna tattoo als aandenken aan deze leuke vakantie. We waren toen in de plek Santa Susanna. Dat ligt neven Malgrad volgens mij. Maar ik denk dat niet ligt binnen er vlak B, toch? Ja, ligt er heel dichtbij. Ja. Dat tegenaan Is dat denk ik. relevant voor het verhaal? Dat is relevant voor het verhaal. Oké. Maar daar was denk ik of geen budget voor, of dat vonden we toch iets te uitgebreid als tattoo. Want we dachten, doe voor dat. Want dat kunnen we herinneren voor ons boven zien hoe die leuke vakantie was. Dus we hebben dat afgekort voor allebei SS op ons. Dat is erg om te tatoeëren. Santa Susanna.